Mevrouw, Zeg het eens. bent u gelukkig? Ik wel, maar wat zijn jullie van? Wij zijn van L1. Kijk, doe maar dat daar. Ja, dat was ook de aanleiding. Ja, wat leuk. Waarom we aangebeld hebben. Ja, Wie is wij twee? die hier wonen. Dat bent u en? En mijn man. Kijk. Het gedicht is van Toon Tellegen. Ja? Ik ken hem niet. Nee. Waarom heeft u... Kennen we Limburgs praten trouwens? Ja, dat kan. Dat kan. Ja. Wat Waarom heb ik... wat heeft ook aangespoord om dit gedicht... Nou, wat inhoudelijk lees. Wat het is, dat je leert dat je heel gelukkig kunt zijn met z'n tweeën voor iedereen. Maar dat je het altijd zelf moet doen. Snap je? Zoals van, het leven is een feest, maar dan moest wel zelf de slingers op. Juist, precies. God, je haalt me de woorden uit de mond. Wie doet hier interviewen? Jij, mij of ik ook? Oh, nou ja. Grappig zeg dat jullie zo... Zien jullie zo door de straat aan het gaan of zo? Ja. Kent je het programma Onderweg van Alien? Nee. Ik heb weinig radio of dat aanstaan. Ik ben meer een boekenworm en muziek vooral. Oké. Ja. Nou ja, je zou het kunnen overwegen om naar ons programma te kijken. Ja, misschien zou je er nog een tikje gelukkiger van kunnen weer. Och, dat mende niet. Nou, het proberen werkt, hè? Tuurlijk. Ja, wij proberen dat ook namelijk. Dat snap ik, ja. Om mensen een plezier te doen. Ja. Met verhalen over en van andere mensen. Ja, ach leuk. Verhalen uit het leven gegrepen. Altijd gebaseerd op toevallige ontmoetingen. Zoals in dit geval was de trigger het gedicht. Ja. Ik had het niet gezien, cameraman Sander Wal vanaf de achterbank. Die letten altijd op details, hè? Juist. Ja, geweldig. Ja, er wordt ook dik voor betaald. Ja, bij dat geloof ik. Op details. Zeker bij alleen. Ja. Sander wordt vooral heel gelukkig van zijn bankrekening. Ja. Oh god, dat kunt toe. Nee, maar wel leuk. Nou, dit is dus wel leuk. Hè? Hoe lang hangt het er al? Ik denk dit een jaar. Ik heb er achter een andere hangen, maar meestal doe ik wel eens enkel wisselen. En iedereen die hier komt, dan gaan ze toch altijd even stond te lezen. En dat beïnvloedt mensen altijd van, god, staat er eens bij stil, hè? Van, ben ik eigenlijk ook wel zo gelukkig met mezelf? Hè? Dus het wekt ook wel wat vragen op. En meestal krijg ik ook wel een discussie, zoals jullie hier aan de deur komen, dat ze dan vragen hoe we erbij komen, of waarom, of wat en hoe. En mijn buren roepen ook om, en dat geldt ook voor mij. Snap je? Dus het geeft altijd wel een discussiemogelijkheid. Nou, het is... wie ging die ook alweer eens? Iets met geluk. En als je geluk deelt... Ja? Vermenigvuldigt het zich. Ja. Welk? Als je geluk deelt, vermenigvuldigt het zich. Ja, dat is dat wat je uitstraalt, krijg je terug. En ik denk, als je vrede predicteert, dan kun je ook vrede terug. En als je met oorlog en alles bezig zit, dan begint toch in huis. Hè. In huis moet het vredig zien, happy zien. En als het hier niet is, en ik verbreid dat in de wereld met mijzelf al ongelukkig te zien, ja, dan vermeerder ik eigenlijk het ongelukkig zien op de wereld. Dus verbeter de wereld en begin bij jezelf. Ja? Nou zien er... En wies niet naar de anderen, zeg ik altijd. Kijk. 1 vingertje wiest het naar O en dan zijn mijn moeder en 3 naar mijzelf. Dus dan moet je altijd bij jezelf beginnen. Hoe reageer ik? Waarom reageer ik zo? Waarom doe ik zoals ik doe? En geef niet de ander de schuld van uw eigen ongemak. Dat is mijn statement van het leven. Wat ik de kinderen ook altijd metgeef. Nou, want je haalt nou oom man erbij. Ja, mijn man is dood, ja. Maar die heeft mij dat geleerd. Ja, maar dat is nog altijd heel duidelijk voor ook wat mam in de... En misschien pap ook wel, in de opvoeding stopte. Ja, vooral mijn moeder die had altijd van die wijsheden die ik vroeger niet snapte, maar nagelang ik ouder werd dat steeds duidelijker. Zoals met dat vingertje wijzen als wij als kind thuis kwamen. En wij zeiden, ja, en die stomme trut, en die dit, en die dat. En toen zei moeder, ho, kijk eens naar dat heintje. En dan zei ze altijd, 1 vingertje wies er naar uw vriendin, maar 3 wiezen er naar uzelf. Toen snapte ik het, nee, werd ik alleen maar boos. Maar toen ik ouder werd, dan begreep ik pas wat ze er eigenlijk mee bedoelde. Ja. Ook met verbeter de wereld en begin bij jezelf. Dat is ook zo'n statement. Ja. En niet alle mensen stonden bij stil, maar ik denk dat het altijd de moeite waard is om stil te staan bij jezelf. Hoe reageer ik op mensen? Hoe... Heb je dat ook wel eens dan gehad, dat ze zich een beetje schuldig voelt? Ja, maar over wie ze vroeger was
daar kent ze dan niks aan doen, want dan is ze nog jong en onbezonnen. Daar heeft dat gevoel van zelfreflectie nog niet. Nee, dat dat klopt. die jonge hersentjes nog met van allerhande andere dingen bezig Heel zijn. zeker, Hè? Vooral met zichzelf. Ja. Maar heb je dat ook wel eens gehad, dat ze denkt van, oh, was ik vroeger maar niet zo brutaal geweest? Of, Nou, dat niet, maar met schuldgevoelens, daar zien we ook wel mee opgevoed vanwege katholicisme. Hè? Oh ja. Tuurlijk. Beleid onze schuld. Ja, werd al door mijn schuld en weet ik veel. En daarom ben ik ook geen praktiserend katholiek meer. Dus laat me door maar van afstappen. Maar zoek het geluk in andere dingen. En laat het niet afhangen van religie, van de boetekant. Je moet het echt vanuit uw hart doen en niet vanaf de boetekant, vind ik. Maar dat is ook, dat hoeven de mensen het ook niet meer eens te zien. Ik zeg altijd, zoek uw eigen weg in. Je hebt maar één leven. Zoek uw eigen weg erin. Maar veroordeel niet andere mensen en neem ze zoals ze zien. Of ze nou dik, dun, zwart, groot, bruin. Het maakt niet uit. Ieder mens heeft iets moois. Maar dat moeten we wel kunnen zien. In Oegschuld een verrekte goede debater. Oh, dankjewel. Mijn moeder zei wel eens, je had bestuur moeten weren. Maar ja, aangezien ik geen katholiek meer ben, wil ik dat dus ook niet meer weren. Nee, maar een debater in de zin van immers die geer een dialoog aangeeft. Ja. Die goed is in de dialoog, misschien zelfs wel de dialoog opzoekt. Ja. Door in ook wel geer eens een keer wat grenzen wil aantikken. Zit ik er ver neer? Nee, dat heb ik altijd ook wel gedaan. Ik heb weer wat cursussen gegeven in dat opzicht. En ik heb ook wel eens bij L1, volgens mij was het L1, in een gesprekstafel gezeten. Hier bij radio, waar was dat? In de Dr. Poelschool? Bij Theo van Wee, kende deze bekende? Die doet ook wel praatprogramma's. Theo van Wee. Columns. Zal er bij ons in geweest? Columns, Denk het maar niet. ik weet niet of dat R1 is. Nee, ik denk dat dat Maar Radio Venray is. Omroep Venray. Sorry, Omroep Ja. Venray. Oh, sorry. Ja. Dit is Nee, maar alleen. dat kan- ja, Oh ja, alleen. dit is alleen. Oh ja. Ja, maar we weten waar ze zitten, de collega's van Omroep Venray. Ja, Mooi pand hebben die. Ja. Daar heb ik ook wel eens aan de toffel gezeten. Maar dat vind ik erg. Ik vind het gewoon enorm boeiend. Als je met mij zoiets aangaat, dan kom ik bijna niet meer uitgeprot. Maar goed. ik zie er nog iets van. Ik zie bij ook humor. Dat was me direct al duidelijk aan het begin van het gesprek. Maar ik zie bij ook wel iets zo van iets strengs. Je kent ook wel. Ik ben een dominante tante. Streng? Ja. Ja, ik ben dominant. En dominant kan in de positieve vorm gezien worden en in de negatieve vorm. Ja. Maar ik ben wel dominant. Aanwezig. Ja, ik ben dominant aanwezig, ja. En ik, ja. En wat zit dat dan over? De andere is natuurlijk niet dominant. Moet wel in balans zien. Ja. Kijk, nee, dat is. Ik ben de maar de andere, die kan er ook wat van, hoor. Maar op een andere manier. Het is eigenlijk tegenovergestelde. We zijn twee echt 100% tegenpolen. Ja. En dat maakt het leven enorm moeilijk. Is hij dat? Dat is hij, ja. Je gaat gelijk plassen. Ga maar lekker plassen, hoor. Ja. Ik denk als je hem ziet, dat we al gelijk. Nee, maar dat is het. We zijn echt tegen tegenpolen. Nou denken de Lutoes van wat een zeikprogramma is. Oh, dat zit er dik in, ja. Dat zit er dik in. Maar goed, zo zitten we in elkaar. Dus leuk toch? Nou ja, ik denk dat wel dat, en we zien nou met dit programma ruim over de 2000 afleveringen. En ik heb dat al heel druk aan mensen gevraagd, gewoon omdat ik dat interessant vind. Wat is, en dan vraag ik het aan de mensen die al heel lang bij elkaar zien. Hè, van wat is nou, wat is nou, ja? Nou ja, Ja? Hè, want ben ik zelf ook. Maar ik vind het interessant om van andere mensen te huren wat het geheim is van een goede relatie. En, 100% door zelf kunnen zien. ja. De ander niet veroordelen dat hij zo anders is als ik. Ja. Dingen denk ik ook wel een beetje overnemen wat je aan de ander vroeger leuk vond. Als je verliefd wordt, dan val je op dingen die je zelf niet hebt. Ja. Dus dan krijg je de raakvlakken. Hè? Dat kan ook botsen als je niet naar jezelf durft te kijken. Maar vooral de ander laten zien zoals je is. Denk ik dat dat een van de grootste eigenschappen en kwaliteiten is in een relatie. Als je dat niet kunt, begin dan in godsnaam niet in een relatie. Want dan blijf dan lekker alleen, want dan is dat veel makkelijker. Wie is ongeveer naam, als ik vragen mag? Ik ben Mia. Mia. Jongens, ik weet niet wie het met ook is, maar als we hier nou een praatprogramma hadden, hè? Ja. Ben je alleen? Ik zou Mia zeker aan toffel willen hebben. Ziet geen Tom meer? Ja, ze knikken.
Want dan is, als er Mia aan tafel is, dan is er never a dull moment. Ja, dat zit er dik in. Nee, het is onzin. Maar ik vind het wel al een heel leuk onderwerp. Ja. En volgens mij Heel boeiend. kunt je ook overal over meepraten. Nee, Nee, daar ben ik ben qua... nee, ik haal het nieuws wel bij. Maar ik denk wel dat ik mensen enorm leuk vind. Ik werk nog met mensen, ik geef ook gymlessen. En dan vind ik, het is zo enorm boeiend om met mensen te werken. En mensen zijn allemaal anders. Hè? En dan zie je ook, mensen hebben ook allemaal probleempjes. En dan is het leuk om te kijken van, durf je nou eigen probleempje te kijken. En zie je ook verantwoordelijk voor je eigen doen en laten. Wat voor gymlessen zien dat, Mia? Dat zien... Zo, ja, nou, het zijn echt gymlessen, hoor. Nee, dus bij de Meerbeek voor ouderen en jonge senioren geef ik les. En dan, volgens mij wordt dan neven het gym ook nog wel ja, we hebben echt wel verteld. eens, soms heel... Nou, mensen vertellen ook hele boeiende verhalen. Nou, ik vind het ook geweldig als mensen van 95 hun verhaal vertellen, maar ook iemand die van 48 in een beetje rottig zit. Ja, we delen gewoon heel veel met elkaar. Ja. Het is gewoon heel erg boeiend. Ja, het is gewoon, ik heb gewoon een boeiend leven, man.